Maar je komt zo van de buurt af. Wat een geweldig optreden vond ik het. Het ging heel lekker, Hans. En ik moet zeggen, die mensen, en als je zo die menigte ziet hier op dat plein, dan krijg je het al erg warm van. Ja, nou, ik hou echt van Nederlandse muziek. Zelf zing ik meestal Engelstalig. Ik ben nu met een album bezig. Die wordt toch helemaal Engelstalig. En die is over een paar weken komt die uit. Daar gaan we waarschijnlijk een single nog van maken, maar er komt ook weer een videoclip aan. Gaan we even kijken welk liedje dat we daarvan gaan pakken. Ik denk dat het buitenland zal worden om het op te gaan nemen. We hebben al een paar dingetjes op het oog, maar we gaan even kijken wat het beste wordt. Ik hou van Joe Cocker, ik hou van Robbie Williams. Ik hou van André Hazes, natuurlijk ook het Nederlandse lied. Die man heeft toch iets waargemaakt. Hij is gewoon helemaal te gek. En toch zie ik rondom André Hazes zie ik ook altijd wel iets van blues. Die man heeft het gewoon. Dat is gewoon, ja. Nou, het is niet helemaal mijn beroep. Ik zou er in principe van kunnen leven. Maar ja, ik kan het nog combineren met werken. En zolang ik dat nog kan, dan blijf ik er dan nog even bij doen. En ja, we hopen natuurlijk allemaal echt dat we gewoon het werk aan de kant kunnen zetten. En dat we gewoon full verder kunnen gaan.